In een speciale bestuursconferentie kwamen de wethouders en directeur van de Moon bij elkaar in het gemeentehuis van Smellingelaan. Al jaren wordt er discussieerd over hoe de werkvoorziening dat mensen met een afstand naar de arbeidsmarkt werken functioneren moet. Gewoon gemeenten hebben jeder jongen eens net meer met kapares in zee te wonen. Oren juist wel. De vier gemeenten, Smellingelaan, Ljout en Heerenveen en Opsterlaan, houden jongen terug te wollen met kapares. De komende oren mannen moeten de oren echt bepalen wat ze willen. Begin februari maar er dan speakers met koppenslijm worden. Een paar gemeenten gaan els van zei van, nou die lijn met die kapades, daar gaan we voor dat huis dat gaan we bouwen. En een paar zijn, daar hebben we echt nog wel wat vragen bij. En dan moeten we ook nog even bij ons rierdel. Nou, dat snappen we, zo werkt het in het democratisch proces. En daar hebben we van de morgen heel constructief, positief over praten. En dat vinden we wichtig. En met name wichtig voor de mensen bij kapades. Het beschutwerkje, dat is voor mensen die het net zonder begeleiding werkje kennen, bloot in alle gevallen bij kapares in alle 8 gemeenten. Dus als je het dan hebben over een beschut binnen, een kwetsbare groep mensen die aandacht en begeleiding verzinnen, dan zien we daar met z'n allen voor, met z'n achten, en daar is geen twijfel over. Na je weekend wordt meer bekend maken hoe de gemeenten dit proces invullen zullen.